We gaan nu richting Action. Ja. En het was net behoorlijke regen, maar nu is het weer droog gelukkig. Wel een beetje waaien. Maar verder prima te doen. Hoe lekker ben je verder? Goed uitkijken waar je loopt. Goed uitkijken waar je loopt. Geen paaltjes in de weg lopen. Boom is over. Boom is over, inderdaad. Dus ja, het is nu weer goed te doen. Het is toch minder wind. Alleen er zijn heel veel plaatsen. Ook lekker. Kan je lekker even stampen. Kijk, en ik ben van de week over 30, van de week vorige maand 30 geworden. Kijk, ja, is leuk. Kijk, het begin van een 30-plusser. Ja, is leuk. Nat, geen zin in. Wat gaan we nu doen? Wij gaan gewoon even Action onveilig maken. Even snoepen. Ja, even snoepen. Snoepen. Maar wat begrijp jij nou niet? De kerstspullen en de Sinterklaasspullen bijeen. Ja. Vertel. Wat voor jaargetijd is het nou eigenlijk? Ja. Het is september. November, hele maand. Dan beginnen we met december. De kerst erbij nemen. Gaat het best dan, inderdaad. Dank u wel, mevrouw. Een witte kerstboom en een rode kerstboom. Discriminatie. Ze moet om jou lachen. Er moet ook een zwarte kerstboom komen dan. Eigenlijk wel, hè? Degenen die niet van kerst houden, die zien alles zwart in. Ja. Een zwarte kerstboom erbij zetten. Ja, en wat hebben we nog meer dan? Kerstfrubbeltjes. Ja, maar wat hebben we nog meer bij de kerstspullen? Beide kerstspullen. Beide kerstspullen. En de Sinterklaasspullen, vlak daarnaast. Mag kiezen, kerst of Sinterklaas vieren. Of allebei. Kan natuurlijk wel. Dus dan kan je kerstspullen voor Sinterklaas krijgen. Dan ben je precies op tijd om de kerst te vieren. Toppie. Nou, hij heeft het gevraagd. Tweede pot. Tweede pot, dus dan moeten we hier ergens... Porselein. Nou, waar hebben we het porselein? Misschien dat, en dat die mevrouw het weet, porselein. Ah, kijk, porselein, hier ook. Porselein. Ik ga het even meteen uittesten. Inderdaad, echt porselein is. Dat kunnen we op volgende wijze doen. Je houdt het tegen het licht. Goed kijken. Ziet niet. Het is waar porselein. Porselein hoort normaal licht transparant te zijn. Ja, maar het is porselein. Daar gaat het even om. Wat het porselein is. Ja, maar dat is hetzelfde. Zit er bij de andere bak. Dit is ook porselein. Dit is porselein. Allemaal porselein. Van Janneke Brinkman. Janneke Brinkman. Zo, de Janneke Brinkman. En voor porselein hebben we gevonden. Kommetje, schaaltje, ontbijtbord. We gaan iets testen, maar dat laat ik nog eventjes in het midden. Mocht je dit leuk vinden, elke Action is dan wel anders qua indeling. Maar het ziet er wel zo uit met allemaal vlindertjes. Bloemetjes, fruitjes, vlinders. Erg leuk. Erg leuk en schattig. Ja, een cirkel vlindertjes en fruit. Dus mocht je het hebben, het is ook niet heel duur. Echt porselein. Ja. Maar hou de YouTube kanaal in de gaten en dan wordt het helemaal goed. En het regent weer. Het regent, de pannetjes worden nat. De pannetjes van de Action? De pannetjes zijn van de Action en die worden altijd nat. Maar hoe vond je het om dus een medewerker eventjes in te interviewen? Dat was wel cool. Hoezo vond je dat cool? Ja, dat ze meteen de antwoord gaf op mijn vragen. Ook al stel ik een beetje rare vragen, wat bedoel je nou eigenlijk? Ja. En nou, dan moet je daar naartoe. Zeker terug geweest. Omdat? Ze wees ons naar het porselein. Ja. Ik kon niet vinden. Ik vraag, waar is het porselein?
Ja. Ja, nou, daar, tweede pad. Oké, okay. Tweede pad. Oh, ze heeft niet vinden. Weer terug. Hey, ja, onderop. Oké. Okay. Dat scheelt weer. Als jij erop wil, dan mag je erop hoor. Waarom wil je erop dan? Gelukkig. Waarom wil je erop dan? Kom, jij mag ook erop. Vlog, hè, is dit, hè? Is het vlog? Ja. Picobello. Maak reclame. Gaan we doen. Picobello, altijd bestellen. Zit het ons even bereikbaar. Wij slapen niet. Wij werken alleen. Bonnie. Dank je. Hoi. Is goed. Picobello. Best lekkere spullen, maar niet altijd. Nee, en we zijn nu eventjes eventjes in Den Haag op bezoek. Even lekker in Den Haag. Even op bezoek. Ja, even in de buurt. Voor een keer Rijswijk, nu Den Haag. Ja, dus ja, lekker bezig. Dus, maar we gaan weer even verder. Ja, het regent toch? Ja, het regent. Het regent water. Hallo, daar zijn we weer. Hi. Ja, dat is mooi. We gaan nu de Action producten die wij gehaald hebben reviewen. Ja. En dat zijn onder andere, maar niet beperkt tot... Ik zal eventjes de tas erbij pakken. De tas wordt er niet bij gepakt. Ja. Dat is er niet voor jou. Tubertje verf. Voor de kids. Ja. Creative Kids. Lijkt me wel leuk. Heb ik een rood. Rood, zwart. Blauw. Ah. Ja. En het is geen kleur. Zwart ook niet. Wit. Ah. Vier daarvan. Deze laten we nog even geheim. Spannend. Spannend. Ontknoping. Verf. Ja. Dit is een creatieve aankoop. Haarverf. Verf. Haarverf, ook leuk. En dan hebben we nog de doggy shampoo. Die is voor de honden, shampoo. Voor de honden, inderdaad, correct. En deze verkochten ze nu ook. Koelingsbed en voor om de nek. En het is alweer zomer af, dus het is alweer handig voor aankomende zomer, volgend jaar. Die moet je eens in de vriezer leggen waarschijnlijk. Weten we nog niet, gaan we eens nakijken. En voor op de achterbank, autobeschermhoes. Altijd handig als je dat hebt. En een hond. Ja. Dus. Dus, beginnen. En dan hebben we ook nog een verrassing. De verrassing komt nu. Ja. Ik ben benieuwd. Daar moet je heel voorzichtig mee zijn. Wij hebben gehaald 2 porseleinen kleine theezakje schaaltjes of koekjes, wat je er maar in wil doen. En van, wat was het? Van Janneke Brinkman. Janneke Brinkman. Kunstenares. Die maakt best leuke dingen. We gaan nu met de review van de cooling pad beginnen. Ja. Het staat niet op dat je het dus in de vriezer moet doen. Dat staat dus niet op. Dus ik ga het wel van de week proberen. En dan krijgen jullie daar weer eventjes een filmpje over. En ik doe dat dan wel veilig in een zakje. Dat het dus niet ergens aan vast komt te zitten. Het zit dus met een klittenband. Ik zal het eens eventjes om de nek van mijn eigen hond doen. Hoe is dat allemaal, hè? Nou, het is breed genoeg. Ik kan gewoon mijn hand ertussen doen. Heb je dat vast? Met klittenband. Geen haar ertussen? Nee. Zo. Dus je kan het ook gewoon op het slappe doen. En dan blijft het lekker koel. Oké. Wat is dat, hè? Ziet er makkelijk uit. Ja, dat is heel makkelijk. Daar ben ik ook wel eigenlijk heel blij mee. Maar ik zal hem ook nog eventjes van de week eventjes, wat ik net al zei, in de vriezer doen.
En dan krijgen jullie daar weer eventjes een review voor mijn hobby fotografie. Dus als je nu gesminkt erop wilt, dat kan dus nu ook. Deze hou ik nog eventjes verrassing. Dat krijgen jullie binnenkort te zien. Nog meer verrassingen? deze gaan we ook van de week even uitproberen. En de Doc shampoo? En de Doc shampoo die heb ik al eerder gebruikt. Ik vind hem heel goed. Je hond gaat ook lekker fris ruiken naar een activiteit zoals het zwemmen in het vieze water. Eventjes onder de automatische regen. Ik ga niet de andere naam zeggen, want dan wordt mijn eigen hond een beetje banger. Maar dat maakt niet uit, geeft niet. Maar ik vind hem een aanrader. En van de Action ook niet heel duur. Ik zal nog eventjes kijken hoe duur die was. Maar dat komt wel goed. En dan horen jullie het wel weer.